grenscontroles komen eraan. Wat betekent dat voor de regio's die voor meer dan 70% grenzen aan het buitenland? En krijgen we echt een handelsoorlog tussen Europa en het Amerika van Trump? We gaan het erover hebben vandaag met Europarlementariër Dirk Goting, lid van de commissie Economische en Monetaire Zaken. Hij zit hier namens het NSC. Jeroen Leenaars, die is er ook. Hij is Europarlementariër uit Strambrooi, 500 meter van Kinrooi namens het CDA. En uit Baku, Azerbeidzjan, bij de klimaatconferentie Mohamed Shaim van de progressieve GroenLinks-PvdA-fractie. En Lise Witteman, die is correspondent voor Follow the Money Bureau Brussel. Vandaag in een avondgasten zonder grenzen vanuit het Europees Parlement. Ja, van harte welkom dus inderdaad vanuit het Europees Parlement, waar, zoals u ziet, de verbouwing achter de rug is. We zitten terug in de nieuwe studio. En ook Dirk Goting is, denk ik, met plezier aangeschoven. Van harte welkom. Heerlijk, hè? Brussel. Nou ja, fijne werkplek. Niet te ver van Nederland, we hadden het er net over. Dus ja, prima te doen. Of net wel. Geen gekrakeel, zoals in Den Haag. Het is wel wat rustiger hier, hoewel deze week wel spannend is geweest, zoals u weet. Ja, maar dat grenzen, dat dringt ook nog door hier in Brussel. Alle nationale politiek komt hierdoor. Ja. Dat is ook een van de leuke dingen om hier echt te werken. Is dat je vanuit alle lidstaten de thema's hoort die belangrijk zijn, die opkomen. Nou ja, we hebben het gezien in de hoorzittingen van de commissarissen. Toch ook bij iedere commissaris wel 1 of 2 nationale vragen. En bij sommige commissarissen zelfs heel veel nationale vragen. Maar je hoort altijd de nationale politiek, ook hier terug in het Europees Parlement. Ja. En Jeroen Leenaars, had u dan een beetje een déjà vu naar 2010, waar trouwens Pieter Omtzigt ook bij was, toen het CDA met PVV in zee ging? Nee, dat heb ik totaal niet. Volgens mij hebben ze de Rijnhal in Arnhem nog niet af hoeven huren bij NSC. Ik heb dat helemaal niet. Het is ook zo lang geleden al en we zijn als CDA, hebben dat echt achter ons gelaten. We hebben nu een volledig nieuwe koers in Den Haag met Henry Bontebal, Timmer aan de weg. Gaat het weer lekker met de partij, dus wij denken daar niet meer aan terug. Oké, liever niet. Nee. Goed, we gaan naar Baku, want daar zit Mohamed Shaim. Heel fijn dat u even tijd heeft bij de klimaatconferentie om nog even aan te schuiven bij avondgasten. Waarom is die conferentie in Baku belangrijk voor mensen in Weert of in Helmond? Goeie vraag. Ik moet eerlijk zeggen, ik kan me weinig herinneren uit mijn tijd als kind in Weert. Maar wel de familiefoto's kan ik me goed herinneren. Zeker van mijn broers die dan op het Noorderplas aan de Noorderlaan in Weert staan. Ik denk dat we allemaal heel nostalgisch zijn in Nederland als het gaat om schaatsen. Ja, wat belangrijk is dat we zo'n probleem, een grensoverschrijdend probleem, met alle landen proberen op te lossen. En zo'n platform, de klimaatconferentie, waar iedereen aansluit en met elkaar ook afspraken maakt. Wie hoeveel, we noemen dat dan mitigeert, dus CO2 vermindert. Maar ook, want als Europa en zeker als Nederland lukt het niet alleen. Maar we hebben leiderschap nodig en daar is Europa, er speelt daar een belangrijke rol in. Goed, Lise Witteman, ook hier aan tafel, van harte welkom. Je werkt voor Follow the Money, bureau in Brussel. Merk je nu, nou, jullie zijn hier naartoe gekomen, dat die aandacht voor Europa groeit? Sinds jullie hier zitten, de laatste jaren? Ik zou daar graag ja op antwoorden. Het is natuurlijk moeilijk te meten. Ik heb wel het idee dat één besef steeds meer doordringt, namelijk dat waar het altijd was Brussel die zaken beslist, waar wij dan van een afstandje naartoe kijken, dat idee, waar wij geen invloed op hebben, dat mensen steeds beter beseffen, wij hebben daar zeker wel invloed op. Wij zijn als landen heel actief in Brussel. Onze ministers die zitten aan tafel als er besluiten worden genomen, ten goede en ten kwade. Dus we moeten ook onze eigen ministers verantwoordelijk houden. En ik denk dat het sprookje wat soms werd verteld van ja, wat daar in Brussel is gebeurd, daar heb ik helemaal geen invloed op gehad. Dat die luchtbel wel is doorgeprikt en dat we daarom ook steeds meer kijken naar onze eigen ministers van oké, jullie gaan nu naar Brussel, jullie gaan er besluiten nemen. Hoe ga je dat voor elkaar krijgen? Wat ga je daar doen? En ik denk dat dat een hele positieve ontwikkeling is. Allereerst omdat het laat zien hoe de Europese democratie werkt. Maar ook dat het de verantwoordelijkheid en de bal legt daar bij die mensen die echt die besluiten nemen. En dat zijn toch vaak de ministers en onze regeringsleiders. Ja, en daar zijn ze ook in Venlo heel erg blij mee. Want bij de Celta Mushroom fabriek, daar maken ze zich toch grote zorgen over de nieuwe relatie met de Verenigde Staten, met Trump. Want Trump kondigde aan, ik ga forse importtarieven opleggen. Dat geldt ook voor de champignons die uit Venlo komen. Dit zegt de directeur.
Ja, 25% van onze afzet zit in de Verenigde Staten. En vooral bij restaurantketens. Dus eigenlijk alle grote, veel grote restaurantnamen die wel bekend zijn ook in Nederland. Daar leveren wij aan, wereldwijd, maar in de VS voornamelijk. Ja, omdat er toch met importtarieven gedreigd wordt. Dan hoor je 10%, dan hoor je 25%. Als ons product 25% duurder wordt, is misschien het alternatief wat er nu vandaag de dag is er goedkoper. En vaak is het toch een kostprijstechnisch aangelegenheid waarom ze naar onze producten over willen gaan. Ja, en daarom maken ze zich zorgen, want kostprijs fors omhoog. Dan hebben ze het natuurlijk moeilijk om te concurreren met Amerikaanse concurrenten. Dirk Goting, wat kan Europa doen? Wat kunnen ze betekenen voor de man uit Venlo? Nou, eerst moeten we weten wat er precies gaat gebeuren. En zolang Trump nog niet echt zijn details en zijn kaart op tafel heeft gelegd, is het ook heel moeilijk. Maar wat wel zo is dat in heel Nederland bedrijven zoals deze kweker zich zorgen maken. Het gaat heel veel bedrijven in Nederland raken. Het gaat miljarden euro's kosten op het moment dat de plannen van Trump van 10% überhaupt op tafel komen te liggen. Mm-hmm. Dat is echt een probleem. Ja, maar goed, het punt met Trump is wel van... hij is duidelijk over wat hij wil gaan doen. Hij is duidelijk ook wat hij insteekt. We hebben het natuurlijk eerder gehad in zijn eerste termijn. Klopt. Dat er toch wat ruzie was over bijvoorbeeld de Franse champagne en de brie. Je voelt wel waar het naartoe gaat. Nou, wat we weten van Trump is dat hij transactioneel is. Hij wil een deal maken. Daarom is het ook heel belangrijk dat we niet te veel lopen te zeuren over Trump, maar dat we ook echt naar hem toe gaan met een verhaal over het belang van een stabiele wereldeconomie. Mm-hmm. Van goede economische relaties tussen de VS en Europa. Want heel veel mensen hebben het tegenwoordig over China. Maar onze handelsrelatie met de VS is nog veel groter dan die met China. Dus denk bijvoorbeeld aan de biertjes. 1 op de 3 biertjes die we exporteren, die gaat naar de VS. Hetzelfde geldt voor heel veel robots en spullen die met medicijnen of met voedingssupplementen te maken hebben. Heel veel sectoren in Nederland zullen geraakt worden. Europa moet klaar zijn om een deal ook met hem te maken. En eigenlijk zo goed als mogelijk dat te proberen te voorkomen. Ja, waar ligt de ruimte, Jeroen Leenaars, voor die deal? Maar die ligt er altijd. Hè? En ik denk dat het ook belangrijk is, ook wat Dirk zegt. Het fijne aan dit soort situaties is dat je als Nederland ook in die Europese Unie zit. Ik kan me 2018 herinneren, toen we eenzelfde probleem hadden met Trump. En toen Juncker uiteindelijk namens alle Europese landen naar het Witte Huis ging. En met Trump uiteindelijk een deal bereikt heeft. Mm. Soms heeft dat te maken met, dan gaat Nederland of dan gaat Europa wat meer gas kopen van Amerika. Trump, ik zie dit als een campagne natuurlijk. Hij heeft daar de campagne mee gevoerd. Tariffs are good. En nu is hij gekozen. Dan moet hij eerst plannen op tafel leggen. En dan zie ik het meer als een openingsset dan als een voldongen feit. Ja. Uit de podcast van NRC leerde ik nog dat Europa hogere landbouwimporttarieven hanteert dan de Verenigde Staten. Ligt daar ruimte? Dat ligt er heel erg aan. Natuurlijk, wat belangrijk is voor ons is dat wij ook de hoogste eisen stellen aan landbouwproducten die in Europa geproduceerd moeten worden. En dat alles wat buiten Europa geproduceerd wordt en naar Europa komt, ook of aan die eisen moet voldoen, of dat in ieder geval in de prijs inberekend moet zijn. Anders maken wij onze eigen boereneconomie kapot en dat kunnen we niet doen. Lise Witteman heeft een boekje open gedaan op tafel. Daar ben ik heel benieuwd wat er komt. Nou ja, ik ben natuurlijk wel benieuwd dat als er zo'n deal wordt gemaakt... we hebben 10 jaar geleden die onderhandelingen over TTIP gehad... over een handelsverdrag met de Verenigde Staten. Daar is toen behoorlijk veel ophef over gekomen. Inderdaad grote zorgen vanuit de Europese landbouw. Grote vraagstukken of we misschien wel bepaalde bedrijven plezieren... maar niet de toekomst van ons klimaat of inderdaad bepaalde inkomensgroepen. Dus ik denk dat dat wel iets is waar we heel waakzaam voor moeten zijn. Trump is niet iemand die zal zeggen... ik maak me met een makkelijk... ik geef jullie wat zaken die jullie graag willen... en ik hoef verder niet zoveel ervoor terug. Dus ik denk dat we heel waakzaam moeten zijn voor addertjes voor het gras, onder het gras... en wat we precies gaan importeren... Dus als er zo'n deal in de maak komt, dan zou ik daar graag met mijn neus bovenop zitten. Ja, daarvoor zit je hier. Hè. We kunnen naar, woordje klimaat is gevallen, kunnen naar Baku, naar Azerbeidzjan, naar Mohammed Shahin. Die zit er op de klimaatconferentie. Hoe kijkt u aan tegen die nieuwe relatie van Europa met Amerika, maar daarmee ook eigenlijk met de rest van de wereld?
Ja, ik denk dat we ook even moeten wachten totdat Trump geïnstalleerd is om te kijken waar hij echt mee komt. Maar tegelijkertijd denk ik dat we al een tijdje beseffen dat we ons een beetje los moeten koppelen van de Verenigde Staten. Niet alleen als het gaat om het klimaatbeleid, ons industriebeleid, maar ook ons defensiebeleid. Ik denk dat dat echt belangrijk is dat we dat gaan beseffen en dat het beste manier om dat te organiseren echt via de EU is. Dan staan we nog enigszins sterk en kunnen we geopolitiek nog een vuist maken. Ja. Maar alleen maar klakkeloos achter de VS aanlopen en dan dit soort beleid ons laten overkomen, dat lijkt me niet verstandig. Ja. En hoe gaat het nu in Baku? Is daar nog de stem van Biden te horen of wordt er al een beetje voorgesorteerd op tijdperk Trump? Nou ja, Amerika van vandaag is niet het Amerika van 8 jaar geleden toen Trump net aantrad. Ze hebben de afgelopen jaar enorm geïnvesteerd in groene technologie. En je zou zelfs kunnen zeggen dat ze op een aantal vlakken nu voorlopen op hun klimaatbeleid ten opzichte van Europa. Maar zowel de Chinezen als de Amerikanen hebben ons ingehaald. Dus in dat opzicht, al zou hij nu symbolisch zeggen, wij stoppen met het Parijsakkoord, zijn economie is inmiddels heel hard aan het vergroenen. Ja. Dus zouden we ook kunnen zeggen dat misschien Trump ook wel een kans biedt in de zin van dat bedrijven veel meer zelf zijn aangewezen op innovatie? Er zijn ook stemmen in de Verenigde Staten die zeggen dat hun economie dus dusdanig hard aan het vergroenen is, en dit zijn republikeinen, dat ze een soort van klimaattarief willen introduceren. Ze noemen dat de Foreign Pollution Fee. En dat is heel erg vergelijkbaar met wetgeving die we in Europa hebben gemaakt. En daarmee beschermen ze voor een groot gedeelte ook de innovatie en de vergroening van hun bestaande economie. Ja, en correspondeert het dan een beetje met de koolstoftax, waar u zelf grote voorstander van bent? Van het emissiesysteem. De Amerikaan die ik sprak, dat is Bill Cassidy, een senator, en die vertelde mij in een gesprek dat het eigenlijk CBAM is zonder federale belasting. Hij noemt het de Foreign Pollution Fee. En hij is best invloedrijk in die Republikeinse partij als het gaat om dit soort wetgeving. En men zegt dat wellicht Trump, omdat het een eenzijdige tarief is, dat er geluiden zijn dat ze dit wellicht gaan introduceren. Ja, goed dat u daar in ieder geval een vinger aan de pols houdt. We kunnen nog even kijken naar de bijeenkomst tussen Draghi en Macron. Die was er namelijk ook afgelopen weken. Daar ging het onder andere ook over die situatie van hoe moet dat dan nu verder? Trump aan de macht in de Verenigde Staten. Krijgen we een herhaling van wat we eerder in 2016 zagen? Of is het misschien allemaal toch wat milder? Wordt de soep niet zo heet gegeten als dat die wordt opgediend? Dit zei de president uit Frankrijk. Mais on rentre dans un univers très clairement de guerre de tarifs. Et moi, je l'ai déjà dit à plusieurs reprises, mais à mes yeux, depuis l'Inflation Reduction Act, je considère que les deux grandes économies ont décidé de ne plus respecter les règles de l'Organisation mondiale du commerce. C'est un état de fait, donc il ne faut pas qu'on soit naïf. Nou, duidelijke woorden van Macron, zo kennen we hem ook. Dirk Gooting, u was natuurlijk ook lange tijd medewerker van Manfred Weber, grote baas eigenlijk bij de Christendemocraten. Kent ook de Franse collega's goed van de Frans-Duitse as. Wat vindt u van de woorden van Macron? Krijgen we inderdaad zo'n handelsoorlog? En hoe zou Frankrijk en Duitsland zich daarop moeten instellen? Nou, tot nu toe ga ik er altijd nog steeds van uit dat ook Trump en de administratie in de VS rationele acteurs zijn. Die hebben geen baat bij een handelsoorlog. Want waar ze vooral mee bezig zijn is de Chinese dreiging. Zeker economisch gezien. Maar even terug naar wat meneer Gahim zei over het loskoppelen van de VS. Ik vind dat redelijk onverantwoordelijk taalgebruik. Het grootste deel van de strijdklare militairen in Europa zijn Amerikanen. Zij garanderen op dit moment de veiligheid in Europa. En in Oekraïne doen zij militair het meest. Europa helpt meer qua hulp, maar zij zijn er echt voor de militaire ondersteuning. Het zomaar loskoppelen in deze geopolitieke wereld is wat mij betreft zeer naïef en ook op korte termijn gewoon niet mogelijk. Economisch gezien hebben wij nodig dat die Frans-Duitse as gaat werken. Ik was heel blij dat die Duitse verkiezingen naar voren werden gehaald. Omdat de regering die er zit op geen enkel thema een standpunt kon innemen. Dus ik hoop echt dat die verkiezingen een regering neerzet in Berlijn die een heldere lijn heeft. En vervolgens, Macron kennen we. Die is altijd een man van grote woorden. Maar thuis lukt het hem niet om te hervormen. Hij probeert het misschien, maar het lukt hem niet. En hij heeft nu ook weer de boeren op de straten. Hij moet 60 miljard bezuinigen op zijn begroting. En het is nog maar zien of hij dat echt gaat doen.
Dus wat we nodig hebben, dat het Frans-Duitse as gaat werken met geloofwaardige ideeën en niet met mooie speeches. Ja. Ik Even ga even naar de vinger ging omhoog, ook hier aan tafel, maar ook in Azerbeidzjan. Dus gaan we nog even naar Baku, naar Mohamed Chahine. Die wil graag reageren. Ja, ik denk dat het heel belangrijk is dat we woorden van collega's niet gaan verdraaien. Natuurlijk wil ik niet ontkoppelen van de VS, dat is ook niet verstandig. Maar waar wij rekening mee moeten houden, is dat we wellicht in de toekomst meer zelfstandig moeten zijn dan we vandaag zijn. Dat betekent ook dat we met elkaar moeten investeren in onze industrie, dat we moeten investeren in ons defensiebeleid. Want mocht het zo zijn dat onze transatlantische relatie minder sterk wordt dan dat we hopen dat het is, dan moeten we wel daar klaar voor zijn. Dat is iets anders dan naïef zijn. Dat is juist realpolitiek bedrijven. Juist iets wat ik ken vaak van christendemocraten. Om niet alleen maar afhankelijk te blijven van de Amerikanen. Als de relatie versterkt en goed blijft, dan kunnen wij in ieder geval ook een goede bijdrage leveren aan die geopolitieke steun die daarvoor nodig is. Lise. Ja, waar ik wel benieuwd naar was, want één reden dat de boeren in Frankrijk op de straten nu weer zijn, is het handelsverdrag Mercosur met Zuid-Amerika dat eraan zit te komen. En daar speelt ook die geopolitieke component een hele belangrijke rol. Want er is economische winst te behalen met zo'n handelsverdrag. Maar een van de redenen dat we ook als Europa aan het onderhandelen zijn, is omdat we die landen ook geopolitiek dicht bij ons Het zijn eigenlijk willen landen in houden. Latijns-Amerika, Argentinië, Brazilië, Uruguay, dat soort zaken. Tegelijkertijd zijn de boerenorganisaties, ook in Nederland, heel kritisch op dat handelsverdrag. En nu zit ik natuurlijk met twee partijen aan tafel die een partij vertegenwoordigen die aan de ene kant, hier in Europa, de Europese Volkspartij, die aan de ene kant erg voor geopolitiek is en aan de andere kant ook erg voor de boeren. Dus ik ben wel benieuwd hoe jullie daar dan in staan. Nou heren, wie mag ik het woord geven? Ja, we moeten natuurlijk nog even wachten tot we precies weten wat er uit onderhandeld is in dat verdrag. Hè. Dat is wel belangrijk, want dan kun je ook pas berekenen wat de impact is op de verschillende sectoren in Europa. En je zult zien dat we die discussie ook binnen de christendemocraten gaan hebben. We hebben traditionele vleugels ook hier in onze grote familie van de echte vrijhandelsvoorstanders en van ook de verdedigers van de agrarische belangen in Europa. En ik denk uiteindelijk dat Mercosur-verdrag erop uit zal komen dat er ergens een delicate balans in gevonden gaat worden. Maar ik denk dat niemand in het Berlaymont en in dit gebouw hier op dit moment, waar boeren het in Nederland en in heel Europa al lastig hebben, een verdrag gaat afsluiten wat nog meer problemen op zou leveren voor die sector. Ik denk in ieder geval dat het heel moeilijk zou zijn voor ons hier ook in het Europees Parlement om dat te verkopen. Nou, ik ga nog even snel terug naar Azerbeidzjan, want Mohamed Chahine die moet zo weg voor de volgende afspraak. Als het gaat over dat soort handelsverdragen die er natuurlijk geweest zijn, waarvan we ook in de Verenigde Staten zagen met NAFTA, is heronderhandeld. Trump wil er opnieuw over praten. Hoe speelt dat op dit moment in die klimaatconferentie en hoe wordt er aangekeken tegen die vrijhandel? Ja, in principe is dat geen onderwerp. Hè. Wat we hier vooral bespreken is vooral richting volgend jaar naar Brazilië en Belém. Van hoe kunnen we eigenlijk de belofte om die CO2 te verminderen, dat noem je de National Determined Contributions, die moeten alle landen volgend jaar indienen, een update daarvan. En we hebben het over hoe gaan we dat dan financieren. Europa heeft netjes zich gehouden als grootste donor als het gaat om klimaatfinanciering. Amerika heeft altijd achtergelopen. Nou, dat gaat niet beter worden met Trump. En dat maakt de discussie hier in Baku wel heel ingewikkeld. Ja, duidelijk. Ik ga u hartelijk bedanken. Fijn dat u even tijd had. Terug naar de vergadertafel natuurlijk, Mohamed Chahine. Heel veel succes komende dagen natuurlijk, tot het eind van de conferentie. Dank. Prima. Goed, en dan gaan we hier verder eigenlijk met de grenscontroles, want die komen er weer. Natuurlijk heel lang geleden. We kennen ze ook nog van corona en vanaf 9 december komen ze weer terug. Dit zei minister Faber. Nou, de KMAR die gaat opschalen aan de grens en die zal verdachte voertuigen zullen ze gaan aanhouden. Hoe ver is het? Het was namelijk zo, we mochten al met de zogenaamde vliegende brigades, mochten wij al steekproefsgewijs mochten wij controles uitvoeren. We mogen dat nu ook meer statisch doen, dat we langer op een vast punt blijven staan. Ja, inderdaad. Minister Faber dus. Jeroen Leenaars, wat vindt u ervan? Ten eerste van de gedachte en ten tweede van de datum, 9 december. Maar ik vind het moeilijk, want ik begrijp, we hebben een probleem met migratie in Europa en ook in Nederland. Dus ik begrijp ook dat regeringen
maatregelen willen nemen die er in ieder geval het gevoel geven dat er iets gedaan wordt. Deze regering zit er nu al een tijdje en op maatregelen op migratie is er nog heel weinig gebeurd. Dus ik kan me voorstellen dat een minister zoals Faber denkt, nou dat komt in ieder geval over alsof ik iets doe. Maar het is een heel groot risico. Je noemde al de coronamaatregelen. Ik kan me nog herinneren in Stramprooi in mijn eigen dorp dat er zandhopen, containers op de grens stonden. Dat ik niet naar de begraafplaats van mijn oma kon over de grens, omdat het allemaal dicht was. Nou, ik ben blij dat in ieder geval de minister aangegeven heeft dat het geen systematische grenscontroles worden, maar dat het risico gestuurd gaat zijn. Maar het is nog steeds helemaal duidelijk wat er nou precies gaat gebeuren. Vorige week hebben we de Marechaussee gezien. Die zeggen wel ja, we moeten op 9 december grenzen gaan controleren. Maar we hebben nog niks gehoord wat we moeten doen, hoeveel manschappen we daarvoor nodig hebben, et cetera. Onze roosters die worden een maand van tevoren gemaakt. We hebben nog geen informatie gekregen. De grensregio's, de grensgemeentes zouden geïnformeerd zijn. Die zeggen allemaal, ja, we hebben ook niks gehoord. Dus het is vooral een beetje amateuristisch nog, zoals het vooralsnog aan toe gaat. En dat is wel gevaarlijk. Kijk, uiteindelijk denk ik dat grenscontroles kunnen nut hebben in de strijd tegen criminaliteit, in de strijd tegen illegale migratie, maar zeer beperkt. En vooral aan het begin van die grenscontroles, want mensensmokkelaars en criminelen zijn ook geen idioten. Als ze weten dat er grenscontroles zijn, gaan ze daar ook hun manier van werken op aanpassen. Maar doe het vooral op een manier dat grensregio's, dat ook in Limburg, dat we er geen last van hebben. We hebben ook dorpen, dat hoeft hier niet uit te leggen, waar gewoon de straat of de grens recht door de straat loopt. Ja, hoe je dat wil gaan controleren op een goede manier, is mij nog steeds een raadsel. Ja. En nu weten we dat op die 9 december ook de verjaardag wordt gevierd van de Eurotop in Maastricht, 1991 eigenlijk. De dag dat vrije verkeer van goederen en personen van de Europese gemeenschap naar de Europese Unie ging. Ja. Die dag is exact de dag waarop ook de grenscontroles ingaan. Ik kan me niet voorstellen dat dat symbolisch is gekozen. Ik weet ook niet waarom wel 9 december gekozen is. Ik heb echt oprecht geen idee. Het is een beetje... Dan zou minister Faber haar geschiedenis wel kennen als dat wel zo was. Maar ik verwacht ook dat het puur toeval is. Ja. Vindt u ervan? Ik vind het eigenlijk heel symbolisch dat het op die datum is. Omdat het ook een vaststelling is dat het vrije verkeer, zoals wij dat ooit voor ogen hadden, de beperkingen daarvan toch ook heel duidelijk zijn geworden in heel veel lidstaten. Het is ons niet gelukt in de tussentijd om buitengrensbewaking te organiseren, om systemen te organiseren die die bewegingen van zoveel mensen die van buiten komen, om die te controleren. Daar zijn we mee bezig. Meneer Leenaars heeft daar heel veel aan gewerkt. En dat is goed dat die stappen gezet worden. Maar het is wel rijkelijk laat als je vergelijkt met wanneer we zijn begonnen met het vrije verkeer. Ja. Dus het is een beetje een failliet van het systeem van de open grenzen binnen het Schengengebied. Ja. Zijn er veel voorstanders van die nieuwe grenscontroles? We hebben een rondje gemaakt. Veel mensen zeggen heel goed, moeten we doen. Maar er zijn ook veel mensen, zoals meneer Leenaars eerder in het Europees Parlement, die zeggen van, ja, het is eigenlijk een symbolische maatregel. Ja, daar ben ik het niet mee eens. In de zin dat uiteindelijk is die grens, die is er. En als er mensen staan die dat controleren, ook al is het op een niet-structurele manier, dan zal dat ook een signaal geven naar niet alleen naar de mensensmokkelaars of naar migranten die proberen binnen te komen. Maar ook als je het hebt over de georganiseerde misdaad, waar het aan de grens in Limburg natuurlijk heel vaak ook over gaat, denk ik dat je daar echt wel stappen kunt zetten. Dus we zien in Duitsland nu de resultaten van wat zij gedaan hebben. Ik vind dat die cijfers van het aantal mensensmokkelaars die ze oppakken, maar ook de criminaliteit die daar oppakken, ik vind dat helemaal niet zo slecht. Maar als ze dan een asielzoeker oppakken die geen recht op verblijf zou hebben, wat moeten ze er dan mee? Nou, in dit geval is dat terug naar Duitsland of terug naar België, want dat gaat natuurlijk over de Duitse en Belgische grens. Ja. Maar is dat een oplossing? Wat in Duitsland ook gebeurt volgens mij, maar misschien dat de heer Leenaars als expert daar meer van weet. Maar dan komen mensen ook binnen die ze dan gewoon zelf het proces inbrengen en daar dan vervolgens veel sneller iets aan kunnen doen. Kijk, het is natuurlijk geen silver bullet. Het is geen oplossing voor het hele probleem.
Maar wat we zien als NSC, dat je klem komt te zitten op heel veel sociale voorzieningen, die ook als het over de huisvesting gaat. Daar hebben we het niet alleen over asielmigratie, maar ook over arbeidsmigratie. Daar hebben we allerlei voorstellen voor waar ook onze minister mee aan de slag gaat. Ik vind dat we nu een half jaar... Dit gaan we dus doen een half jaar lang. Ja. Het mag ook een half jaar lang. En ik ben echt benieuwd wat het gaat opleveren. Maar als ik u nu hoor, dan zegt u wel van goed, want u ziet ook de urgentie, de noodzaak van de maatregelen. Dan zetten we vandaag hier een dikke streep door Schengen. Ik denk dat Schengen al redelijk in coma lag voordat we überhaupt dit besluit genomen hebben. En het feit dat er in Duitsland al grenscontroles worden ingevoerd door een sociaal-democratische regering, dat zegt toch al genoeg? Ik bedoel, er zijn al 7 of 8 plekken in Europa waar eigenlijk bijna permanente grenscontroles zijn. Ja, dus ik denk dat wij willen dat vrije verkeer beschermen. Maar zolang we geen grip hebben op de buitengrens en ook niet op onze binnengrenzen, is dat iets waar er gewoon nog veel meer werk verzet moet worden. Ja, gewoon puur als burger denk ik wel, wat een ellende toch dat we nou hier zijn beland. Dat we nu weer inderdaad controles hebben, dat we asielzoekers heen en weer gaan sturen, terugsturen. En eigenlijk omdat het niet is gelukt in al die jaren om tot grotere, constructieve oplossingen te komen. Wat die dan ook mogen zijn. Ik vind het echt treurig dat we nu, en zeker inderdaad een land als Nederland aan zoveel grenzen, waar we continu heen en weer reizen voor zaken, voor familie, voor vrienden. En dat we nu weer teruggaan naar een Europa van heel lang geleden, waarvan ik had gehoopt dat ik het nooit meer terug zou zien. Dus bedoel, het zal allemaal, maar ik vind het echt oprecht persoonlijk deerniswekkend dat we hier nu weer terug zijn. Ja, laten we nog even zo het woord. Ik ga nog even terug naar wat u eerder zei in het Europees Parlement. Natuurlijk juist over dat migratiepact. Dat is aangenomen door het Europees Parlement. Dat nu eigenlijk op het bordje ligt bij de nationale overheden. Dit zei Jeroen Leenaers in het Europees Parlement. Ja, dank u, voorzitter. We moeten grip op migratie krijgen. Dat is wat Europeanen van ons verwachten. En dat is wat wij moeten leveren. En er zijn inderdaad grote stappen gezet. Het nieuwe migratiepact is een historische stap. En dat zal voor verandering zorgen. En het gaat er nu ook om dat lidstaten dat pact zo snel mogelijk gaan implementeren. Want je ziet de gevolgen van het uitblijven van effectief Europees beleid. Landen trekken zich terug achter de eigen grenzen om voor zichzelf in ieder geval de perceptie van controle te nemen. Geen enkel asielsysteem is houdbaar zonder effectieve terugkeer. En daar ligt een enorme uitdaging. Er ligt sinds 2018 een voorstel voor een nieuwe terugkeerrichtlijn, maar de onderhandelingen daarvan lopen vast, omdat het linkse deel van dit huis, onder leiding van de Groenen, deze wet continu probeert zoveel mogelijk uit te kleden. Dus daarom, commissaris, trek dat voorstel terug. Kom met een nieuw voorstel, een ambitieus en een effectieve terugkeerwet. Daar hebben we allemaal baat bij. Dank u wel. Ja, dadelijk dus over de terugkeerwet. Maar eerst even, u zegt perceptie van controle. Ik dacht dat u dat bedoelde als een soort illusie van controle. Nee, maar kijk, wat het is met dit soort grenscontroles. We hebben natuurlijk 1,5 jaar geleden, toen wij nog deel uitmaakten van de coalitie, werd er ook onderhandeld over nieuw asiel- en migratiepakket in Nederland. En dan krijg je van de ministeries, krijg je van die documentjes. En dan zijn er 3 categorieën. De politieke of de juridische haalbaarheid, de publieke steun en de impact. En de grenscontroles is precies zo'n onderwerp wat is juridisch perfect haalbaar. Het heeft veel publieke support, maar de impact is beperkt. Dus je lost er het probleem niet meer op. Maar het is een hele makkelijke maatregel om te nemen als regering om het idee te geven dat je iets doet. Populisme dus. Ja, het is een deels populistische maatregel. Omdat het hele pakket, mevrouw Faber wil het strengste asielbeleid ooit. Ze zitten nu al, ik weet niet, een aantal maanden in de regering en er is nog geen enkele maatregel genomen. Dit is eigenlijk de eerste stap die ze gaan zetten. En het is een makkelijke stap om te maken. Het is makkelijk om uit te voeren. Maar de impact is beperkt. En de ironie is, en daar wil ik net op even op reageren, de ironie is ook met de Duitse regering. Dat eigenlijk dit jaar, het is nu ook een 1,5 jaar geleden dat bijvoorbeeld de afspraken met Tunesië gemaakt zijn, is de aankomst, de instroom van mensen in Europa is fors lager. Veel lager dan het in de afgelopen jaren geweest is. Dus dat precies op het moment dat de instroom in Europa daalt, allerlei nationale regeringen dit soort maatregelen gaan maken, geeft al aan dat het met andere dingen te maken heeft dan alleen met de feitelijke situatie in die landen zelf. Maar met andere dingen,
die je qua beeldvorming nog versterkt door de grenscontroles in te voeren. Nee, zeker. En we hebben ook problemen. Ik had het hier over terugkeer. Kijk, op dit moment, we hebben een best groot aantal asielaanvragen in heel Europa nog. Ook in landen als Duitsland. Als mensen geen asiel krijgen in Europa, dan moeten ze terug naar het land van herkomst. We zien in de praktijk echter dat dit in ongeveer 1 op de 5 gevallen gebeurt. Dus 4 op de 5 mensen die naartoe komen, asiel aanvragen, het niet krijgen, blijven uiteindelijk toch. En er zijn veel redenen voor, sommige nationaal, maar ook Europees hebben we gewoon niet de instrumenten gecreëerd om mensen daadwerkelijk te laten terugkeren naar de landen van herkomst. Daarom willen wij graag die nieuwe Europese terugkeerwet. De Europese Commissie heeft ook in de hoorzitting ons beloofd daar in de komende maanden als een van de eerste prioriteiten van deze Europese Commissie mee te komen, om er eindelijk voor te zorgen dat ook dat deel effectief is. Omdat als je daar niks aan doet, los nog van het probleem zelf, maar je verliest ook in een land als Nederland echt het draagvlak om mensen die onze hulp echt nodig hebben op te vangen. Als je niks doet aan de mensen die hier, zonder dat ze recht hebben op verblijf, toch gewoon blijven. Maar dit zeggen wij toch al 6, 7, 8 jaar, dat die terugkeer niet werkt. En dan ligt er een voorstel en die is dan niet goed genoeg. Die moet nu weer teruggetrokken worden, komt er iets nieuws. Dat duurt nog 3, 4 jaar. Dat is 10 jaar te laat. En dat is waarom, denk ik, heel veel mensen ook denken van ja, we willen het best proberen via Europa. Ik denk, we hadden het net over Trump. Ik denk dat heel veel mensen in Nederland begrijpen dat we Europa meer nodig hebben op een aantal thema's. Maar als het dan zo langzaam gaat en men niet levert op een aantal evidente dingen, wat meneer Leenaars terecht zegt. Maar dat ligt vaak niet aan Brussel. Het ligt ook aan de lidstaten die dan afspraken die in Brussel zijn gemaakt vervolgens niet uitvoeren. Dus... Nee, maar het kan ook. Kijk, uiteindelijk gaat het om, als commissievoorzitter heb je heel veel macht. Je hebt het recht van initiatief. Je kunt een wetsvoorstel op tafel leggen. En dan kun je misschien bij de lidstaten in de problemen komen. Maar dat is dan één ding. Het wordt een beetje technisch, maar het komt erop neer. Waarom is het er nog niet? En ik denk dat die frustratie bij heel veel lidstaten, denk ik, leeft. Je kunt zeggen dat het symboolpolitiek is. Ik zie er naar uit naar die resultaten. Want uiteindelijk moeten we aan meerdere knoppen draaien om weer grip te krijgen op die stromen die Nederland in en uit gaan. Ja. Laten we nog even vragen, want u kent natuurlijk Duitsland goed als medewerker van Manfred Weber van CDU. We krijgen dadelijk verkiezingen. Ja. CDU staat er goed voor in de peilingen. De kans bestaat natuurlijk ook dat het AfD het heel goed gaat doen, die Alternatieven voor Duitsland, en Bündnis Sarah Wagenknecht. Dan krijg je een hele andere situatie, veel instabieler in Duitsland. Wat dan in Europa? Ja, ik hou mijn hart vast. Ik denk dat veel mensen in Duitsland dat onderschatten. De AfD kan zo 15-20% gaan halen. Misschien wel meer, afhankelijk van de thema's. Het is niet voor niks dat ze die grenscontroles hebben ingevoerd in Duitsland. Omdat het voer is voor de AfD om gewoon een hele harde oppositiepolitiek op te voeren. Bündnis Sarah Wagenknecht, dus extreem links, zullen we maar zeggen. Ik weet niet wat zij echt op federaal niveau kan gaan doen. Eigenlijk is op dit moment de verwachting dat het weer gewoon een grote coalitie wordt. Dus de CDU als de grootste, Friedrich Merz als bondskanselier. En dan de SPD, wel of niet met Olaf Scholz als juniorpartner. Krijgt u toch een beetje het dilemma wat u hier in Europa ook heeft? Ja, ik word daar eerlijk gezegd ook niet meteen gelukkig van. Wat nodig is dat... kijk, de Duitse economie, daar gaat het heel slecht mee. Ik denk dat men in Limburg dat ook gewoon voelt. In Nederland voelen wij dat. Je hebt weer een beleid nodig die wat meer vooruit kijkt en minder probeert te beschermen van wat ze hebben. En meer proberen te innoveren naar de toekomst toe. Hun autobedrijven staan niet op omvallen, maar het gaat heel slecht. De investeringen lopen terug. Ook voor Nederland is wat er gebeurt in Duitsland misschien nog wel belangrijker dan wat er in de VS gebeurt. Ja, en omvallende autobedrijven, daar weten we alles van. Elisabeth, ik ga nog even naar jou toe met de vraag van... ja, je kent natuurlijk ook dat dilemma dat er in Nederland speelt, in Duitsland misschien gaat spelen, maar ook in Europa speelt over hoe ga je om met de rechterflank en met extreem rechts, conservatief rechts of radicaal rechts. Nou ja, ik heb dat dilemma niet op mijn redactie, dus ik weet niet precies wat je probeert. Nou ja, meer van, want ik heb jou ook nog wel eens zien publiceren over het feit van ja, er is veel onvrede in het Europees Parlement over het feit dat Ursula von der Leyen met de CDU flirt met de extreme rechterkant. Kijk, het lastige is,
welke kleur je bent, dat maakt maar niet zoveel uit. Maar je moet wel principes van democratie en rechtsstaat onderschrijven. En we zien nu in Europa steeds meer figuren, leiders van landen zelfs, maar ook in het Europees Parlement, die eigenlijk dat hele idee van vrijheid van pers, van transparantie, van ethiek, eigenlijk gewoon de rechtsstaatsbeginselen niet onderschrijven. En naarmate die meer macht krijgen en met meer zijn en meer impact kunnen maken, is dat riskant voor alle waarden die wij als Europa hoog willen houden. We zien nu al, in India is de rechtsstaat achteruit aan het gaan. In Amerika zien we grote problemen. We zien het overal ter wereld. Hoe gaat het verder met Europa? Dus ja, je mag met iedereen samenwerken, maar wat zijn de concessies die je dan vervolgens gaat doen? En wat voor zuurstof geef je aan bepaalde krachten waar we eigenlijk niks mee te maken willen hebben? We willen niks te maken hebben met Poetin. Terecht, hè? Dat is een dictator. Maar moeten we dan ook niet inderdaad binnen ons eigen Europees Parlement, binnen de Raad, dat soort maatstaven hoog houden? En waar voor de verkiezingen nog inderdaad Manfred Weber, Ursula von der Leyen hebben gezegd, democratie, rechtsstaat, dat zijn we, pro-Oekraïne, dat vinden wij heel belangrijk, blijkt dat nu steeds meer te gaan wankelen. En ik vind dat een riskante ontwikkeling. Ja, en wankelen in de zin van? Nou ja, dat die belofte dan telkens net op een andere manier geïnterpreteerd moet worden, toch wat zachter blijkt. Dat daarover wel samengepraat kan worden en dan weer daar niet. Het is een soort schimmenspel dat nu gaande is. Ik ben benieuwd waar dat eindigt. Ja, en je vindt dat er een duidelijkere lijn getrokken moet worden van goed, werken we samen met de Patriotten voor Europa, zoals ze nu heet, of ik vind dat er een duidelijke lijn moet worden getrokken dat als politici niet voor rechtsstaat zijn, voor de democratie, en op welke manier dan ook daar spelletjes mee spelen, dat daar heel duidelijk moet worden opgetreden. En het gaat heel vaak over jij bent die kleur, jij bent die kleur, jij bent die religie, jij bent die religie. Volgens mij is democratie en rechtsstaat een harde lijn die je overal altijd kan trekken, zonder aanzien van al die andere vraagstukken. En wordt dat nu vaak door elkaar gehaald. En ik zou het graag weer zuiver op die maatstaf houden. Ja. Heren, jullie zijn van de club van Ursula von der Leyen. Kijken jullie tegen dat dilemma? Nou, we hadden het over Duitsland. Ik denk, Friedrich Merz was afgelopen week in de Bundestag heel duidelijk. Die zei tegen de leider van de AfD, nooit zullen wij met jullie in een coalitie stappen met hoeveel AfD'ers jullie hier ook straks in deze Bundestag zitten. Nooit. En wij willen niet samenwerken met extreem rechts hier. En ik ben ook helemaal voor duidelijke lijnen. Maar tegelijkertijd moet dat er niet toe leiden dat wij bijvoorbeeld geen voorstellen meer in kunnen dienen. En als die dan gesteund worden door anderen, dat wij als een soort extreem rechts betiteld worden. Want dat is wat er nu gebeurt. Wij dienen voorstellen in. Nou, soms vinden andere partijen die voorstellen niks, anderen vinden ze leuk. Maar wie onze voorstellen steunt, zou niks uit moeten maken voor de manier waarop wij ons hier gedragen. En we hebben nu eenmaal Europese verkiezingen gehad in juni. Daar heeft ook de Europese kiezer zijn wens uitgesproken, denk ik, voor een wat meer centrumrechtse koers. Dan kunnen ook partijen aan onze linkerzijde de conclusie trekken, nou, dan moeten we daar misschien ook een keer naar luisteren. En wij willen graag vanuit het centrum functioneren hier. We hebben net over de hoorzittingen gehad. Al die commissarissen zijn er doorheen gekomen met een meerderheid van conservatieve, christendemocraten, liberalen en socialisten. Zonder waarschijnlijk de steun van de Groenen, zonder de steun van extreem links, zonder de steun van extreem rechts. Dus wij voeren dat hier in de praktijk uit. Ja, meneer Grotink, u voelt hem aankomen. In Nederland werkt u wel samen met de rechterflank, die hier vertegenwoordigd zijn met de Patriotten. Zou dat in Europa ook een optie moeten zijn? Ik denk dat je het over andere... dat zijn andere gewichten, zullen we maar zeggen. Zeker ook hier hoe de politiek functioneert. Hoe ik er persoonlijk in sta, is dat ik het vanuit de inhoud beoordeel. Dus als er voorstellen komen die heel redelijk zijn, waarbij niemand wordt beledigd, waarbij de rechtsstaat overeind blijft en waarbij een aantal zaken aangepakt worden, die aangepakt moeten worden, dan zie ik niet zo snel dus geen cordon sanitaire. Ik vind dat je daar heel voorzichtig mee moet zijn. Omdat het in alle plekken waar het gedaan is, zoals hier in België, cordon sanitaire voor het Vlaams Belang, 20 jaar lang, dat is nu de grootste partij. Die werken heel vaak niet. Wat je moet doen is de problemen van mensen serieus nemen. En zolang je dat niet doet en weigert over thema's te praten die bijvoorbeeld extreem links of extreem rechts wel agenderen, dan vind ik dat je daar een politieke fout maakt. Oké, dat is heel duidelijk. Ik ga u hartelijk bedanken voor uw komst. U ook, Jeroen Leenaars, die met me natuurlijk heel veel succes. En u ga ik bedanken voor het kijken. We zijn er komende maand weer dan onder andere met het verdrag van Maastricht. En de nieuwe
mooie bibliotheek in de naam van Mathieu Segers, want zijn nalatenschap wordt gekoesterd in Maastricht. Hele fijne avond. Dag.